Hoe zorg je ervoor dat je ouders achter je beslissingen staan als jij een onderneming wilt starten of een marketing agency wilt starten, wilt stoppen met school of überhaupt iets wilt doen waar je ouders mee te maken hebben? Welkom bij deze video, mijn naam is Stefan en in deze video vandaag ga ik jou even een aantal tips geven. Eigenlijk een hele aantal praktische tips die jij kan inzetten als jij bijvoorbeeld iemand bent wiens ouders eigenlijk heel erg op jou zitten te hameren van waarom ga je een eigen bedrijf starten? Pas erop. Ga niet je eigen bedrijf starten. Pas op, want je loopt heel veel risico's. Het kost veel geld. Zorg ervoor dat je alle valkuilen doet. Maak een bedrijfsplan, et cetera, et cetera, et cetera. Ouders, wat doe je mee? Ouders, kijk, het eerste wat mensen moeten begrijpen, en dat is ook de reden waarom ik deze video graag even vandaag wil maken, is ouders houden van ons. En zij willen er alles aan doen om ons veilig te stellen en ervoor te zorgen dat wij de veiligheid hebben die zij eventueel nooit hebben gehad. En de liefde te tonen die zij misschien nooit hebben gehad. Dus het is puur iets menselijks als ouders om je geven. En ik heb heel veel in de afgelopen tijd coaching studenten gehad die zeiden tegen mij van ik heb ouders die zeggen van het kost veel bijvoorbeeld om een bedrijf te starten, het kan heel moeilijk zijn, et cetera, et cetera. En voor die mensen, of ook althans als jij gewoon een video wilt zien over hoe je bijvoorbeeld beter met ouders kan omgaan, maak ik deze video voor jullie vandaag. En wat ik je eigenlijk als eerste duidelijk wil maken is dat het omgaan met ouders een interactie is tussen mensen. En dat betekent dus dat dit een vorm van verkoop is. Nou, betekent het niet dat jij hun iets moet verkopen van een product of een dienst. Maar het betekent wel dat jij hun een idee moet overbrengen dat jij eigenlijk de macht hebt om over jouw toekomst te beslissen. Want uiteindelijk gaat het daarom. En specifiek de mensen die mijn kanaal kijken, die zijn meestal ondernemers of startende ondernemers of mensen die een marketing agency hebben, net als ik zelf. En ik weet zelf, toen ik bijvoorbeeld 3 jaar geleden met mijn kledingbedrijf begon, dat mijn ouders er praktisch niet echt achter stonden. Ze wisten niet wat ik deed, maar ze hadden zoiets van, we hebben vertrouwen in jou, doe je eigen ding. Nou zijn niet elke ouders zo, dus wat je het beste kan doen is om hier rekening mee te houden, is je ouders bijvoorbeeld voorbeelden laten zien van mensen die succesvol zijn in dezelfde sfeer waar jij in actief bent. En je kan dan zeggen van, pap, mam, kijk, ik ken iemand die heeft dit en dit en dit bereikt in deze niche. En ik weet gewoon dat ik dit ook kan doen. Want wat ze hebben neergezet is, het kost gewoon heel weinig. En leg ze ook uit hoe dat is. Dus ga echt het gesprek aan met hen. En zorg ervoor dat zij ook begrijpen wat jij begrijpt. Want het grootste probleem wat heel veel is, en dat zeg ik altijd, en dat is, mensen weten niet wat ze niet weten. Dat betekent dat jouw ouders, die weten hoogstwaarschijnlijk niet dat er enorm veel mogelijkheden zijn, bijvoorbeeld met het starten van een marketing agency waar ik dan specifiek mensen over coach. Dus zorg ervoor dat ze dat ook te weten komen. Dat je ze ook echt daadwerkelijk uitlegt van, papa, kijk, er zijn talloze mogelijkheden die gedaan kunnen worden, in dit businessmodel. Ik kan het starten, het kost me niks. Ik hoef nergens naartoe te reizen, want ik doe het allemaal online, de gesprekken met die personen. Ik heb geen opstartkosten, ik hoef helemaal bijna niks te hebben. Alleen eigenlijk gewoon het benaderen van klanten, het binnenhalen van klanten en het leveren van diensten. En dat kan allemaal via Facebook en Instagram. Dus op die manier zou ik het een beetje verwoorden voor je ouders. Ervoor zorgen dat zij ook beginnen te begrijpen van wat jouw standpunt is omtrent het starten van een bedrijf. Maar ook het maintainen van een bedrijf of het behouden van een bedrijf. Dat is ook belangrijk voor je ouders om te begrijpen. Want het hele proces eigenlijk van ondernemen moet je ouders begrijpen, zodat jij uiteindelijk op hun kosten bij hun thuis kan blijven leven en jouw business kan gaan starten. Want het slechtste wat je wilt gaan doen is uit huis gaan en een bedrijf starten. Je wilt een bedrijf starten ergens waar het wat safer is, en dat geef ik als persoonlijke ervaring. Ik heb heel veel kunnen experimenteren op de kosten van mijn ouders en ik mag van geluk spreken dat het gewoon goed ging, qua hoe ik testte en hoe ik dingen deed. En dat ik uiteindelijk tot op dit punt ben gekomen waarin ik kan zorgen voor hun in plaats van dat zij zorgen voor mij. Maar nogmaals, dat is de eerste tip die ik je eigenlijk wil geven. Als je ouders echt zeggen van, we vertrouwen dit niet of we weten dit niet, moet je dit wel doen. Stel ze gerust door ze resultaten te laten zien van precies dezelfde mensen die in jouw positie waren en die nu succesvol zijn geworden. Daar zijn talloze voorbeelden van op YouTube. Misschien een aantal oude video's van mij kun je eventueel nog gebruiken en laten zien van, ik heb iemand die coacht mij en die heeft ook succes behaald. En ik kan dit ook behalen als ik gewoon jullie ondersteuning heb. En het helpt me ook veel meer als ik jullie ondersteuning heb dan als ik jullie ondersteuning niet heb. Want dat gaat me gewoon alleen maar tegenzitten en nog meer laten twijfelen over of dit wel de goede juiste keuze is. En de tweede tip die ik eigenlijk wil geven is, besef dat het uiteindelijk jouw positie is die jij moet innemen om de stap te maken en jouw potentie te bereiken. En daarmee bedoel ik dat
Er zullen altijd mensen zijn die iets zullen zeggen. Er zullen altijd mensen zijn die naar je op zullen kijken of naar je neer zullen kijken. Maar wat jij moet doen is beseffen dat het jouw pad is en dat je je eigen weg moet inslaan. Het is niet zozeer de weg van iemand anders. En je kan er wel respectvol mee omgaan en hun feedback eigenlijk ontvangen. Maar dat voor jezelf verwerken. En ongeacht of je 14, 15, 16, 17 jaar oud bent, dus nog minderjarig, kun je er al voor zorgen dat je een hele grote verantwoordelijkheid op je schouders legt. Als persoon zelf zijnde, ongeacht of je ouders betrokken zijn of niet. Kijk, je moet altijd wel respectvol zijn voor ouders. Ik zeg niet dat je niet respectvol moet zijn tegen hen. Maar je moet altijd wel je eigen weg durven in te slaan. En dat kun je gewoon heel makkelijk doen door je gewoon te focussen op dat wat gedaan moet worden. Dus heb jij een cursus gekocht, focus je dan daarop. Zet al je informatie en al je focus in op die cursus en op het verbeteren van je eigen kennis. Zodat je die kennis uiteindelijk kan uiten in het verkrijgen van meer geld. En heb je een cursus gekocht, investeer er dan in. Ga beginnen bijvoorbeeld met je eigen marketing agency. Start het al direct. Je hoeft je nog niet eens in de KVK in te schrijven voordat je bijvoorbeeld klanten hebt. Je kan klanten binnenhalen en ervoor zorgen dat je eigenlijk nog steeds niet eens in de KVK staat ingeschreven. Wat trouwens niet het beste advies is. Alleen het is mogelijk eventueel dat je nog niet inschrijft in de KVK. Maar volgens mij moet je een bepaalde leeftijd zijn om je daar te kunnen inschrijven. Althans, dat is wat ik heb gehoord. Of je moet een bepaalde toegang krijgen tot toestemming krijgen van je ouders. Zorg ervoor dat je eigenlijk al met iets begint. Begin al wat geld te maken en laat je ouders zien. Want de beste manier om mensen te laten zien die niet in je geloven, en dat heb ik ervaren, is hun te laten zien dat je het wel kan doen. En hoe doe je dat? Door te laten zien dat je wel geld kan verdienen. En dat je door dat wat jij hebt gezegd, dat je daar wel iets mee kan doen. Want de reden waarom je ouders eigenlijk zo doen, is omdat ze gewoon twijfel hebben. Ze twijfelen over, is het de juiste keuze voor jou? En ze willen je gewoon ter bescherming nemen, want ze houden gewoon van je. Nogmaals, zoals ik het ook al heb gezegd in het begin van deze video, ze houden van je. Ze willen je ter bescherming nemen. En het is aan jou om hun te laten zien dat dit het juiste stap is voor jou op dat moment. En dat je ervoor moet zorgen dat je ook gewoon wat geld gaat verdienen. Want dat is uiteindelijk wat ze willen. Als jij geld verdient, dan slaat dat zich om in veiligheid die jij kan creëren voor jezelf, omdat je geld hebt. Want als je geen geld hebt, heb je in zekere zin in sommige mensen hun ogen geen veiligheid. Dat is althans wat hun zeggen. Dus zorg ervoor dat je dat ook hebt. Zorg ervoor dat je ook wat geld hebt, zeg maar, die je verdient van je bedrijf. Ook al is dat heel weinig, zorg ervoor dat je gewoon er volledig voor gaat. En dat je die klant gewoon binnenhaalt. Dat je tenminste iets kan laten zien van, hey, ik heb een nieuw klant gehaald. En ik kan het aan jullie laten zien, want dit is wat ik wil en dit is mijn ambitie. En geloof me, als jij er 100% achter staat, als jij er 150% achter staat, dat jij iets wil doen qua ondernemen of dat jij iets wil bereiken in het leven. Dat je weet dat je bent gemaakt voor iets groters dan dat je nu aan het doen bent. Als je op school zit of in loondienst zit of net startende bent. Als je weet dat je veel meer wilt bereiken en dat je 100% erachter staat, dan zullen de mensen om je heen dat ook voelen. Als jij ook maar een beetje twijfelt aan of jij zelf de juiste keuze maakt op dit moment, dan zullen de mensen om je heen ook twijfelen. En zal het veel moeilijker voor jou zijn om die stappen te maken waar je potentie eigenlijk ligt. Dus het belangrijkste is dat jij vertrouwen hebt in jezelf. En dat klinkt een beetje rara en vertrouwen in jezelf, dan komt het helemaal goed. Dan vertrouwen andere mensen in je. Maar het is echt zo. Je moet geloven in jezelf en geloven in je kunnen. En waardoor komt dat? Door het te doen. Dus blijf het doen, ga ervoor, steek elke dag die uren in nadat je terugkomt van school, nadat je terugkomt van loondienst. Zorg ervoor dat je gewoon resultaten gaat behalen voor jezelf, zodat andere mensen ook gaan geloven in jou. En geloof me, als jij uiteindelijk enorm veel tijd insteekt in iets, dan zul je altijd meer ervaring opdoen. En niet alleen ervaring opdoen, maar ook meer confidence krijgen en meer zelfvertrouwen krijgen die zich zal uiten ook tegenover andere mensen. Dat heeft mij ook geholpen, dat heeft alle andere mensen geholpen die mij ook het advies hebben gegeven. Dat weet ik uit persoonlijke ervaring en dat wil ik jou ook vandaag ook gewoon meegeven. Dus focus je in op dat wat gedaan moet worden en zorg ervoor dat dat gewoon gedaan wordt en dat je dan ook gewoon resultaten krijgt. Want dat is op die manier kun je, dat is de beste manier om de mensen hun mond te snoeien. Op die manier dan te zeggen, niet positief bedoeld, positief bedoeld bedoel ik. maar denk bijvoorbeeld aan voetballers die heel veel kritiek krijgen in het nieuws. Hè? Bijvoorbeeld ben jij iemand die bijvoorbeeld ook naar voetbal kijkt en je hebt altijd commentaar op, die speler is slecht, die is goed, die is slecht, die is goed. Maar die voetballers zelf, denk je dat die daar op letten? Die letten daar totaal niet op. Want die focussen zich alleen op één ding en dat is het voetballen en het krijgen van resultaten. En op die manier ondersteunt iedereen hun omdat zij zelfverzekerd zijn en zij de tijd erin steken wanneer niemand aan het kijken is. In de sportschool, op het veld, in de wedstrijden wanneer het nodig is. Zodat iedereen eigenlijk gewoon kan zien dat zij gewoon weten wat ze doen en dat mensen achter hun staan. Dus mensen, nogmaals in het kort, zorg ervoor dat jij gewoon de tijd erin steekt en de resultaten behaalt. En eigenlijk als je geen resultaten hebt, zorg ervoor dat je resultaten laat zien van andere mensen die in dezelfde wereld zitten als jij. Neem mij als voorbeeld, kan je ook eventueel doen. Of bijvoorbeeld andere mensen die in deze wereld zitten. Kun je bijvoorbeeld ook als voorbeeld nemen die ook succes hebben behaald en die in dezelfde positie waren als jij. Dus ik wou even een korte video maken, even een korte rant. Omdat ik gewoon heel veel coachings net heb gehad die zeiden van, ouders, daar zit ik gewoon mee en ik heb het gewoon lastig met mijn ouders. Ik weet niet hoe ik daarmee moet dealen, dus
Dit zijn een aantal stappen hoe je daarmee kan dealen. Dus zorg ervoor dat je resultaten laat zien van andere mensen. Geloof in jezelf. Blijf geloven in jezelf. Blijf dag in dag uit doen om ervoor te zorgen dat je bijvoorbeeld via een marketing agency ervoor zorgt dat je die resultaten gaat behalen. En laat dan die resultaten zien. Laat de resultaten voor zich spreken. En jouw acties voor zich spreken. En ga niet te druk maken omdat die mensen zeggen. Focus je op jouw progress. En op jou, eigenlijk jouw weg om tot succes te komen. En dan gaat het 100% lukken. Daar ben ik van overtuigd. Dus mensen, dankjewel voor het kijken van deze video. Mijn naam is Stefan. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Laat in de comments even achter. Dus heb jij ooit gezeten met je ouders? Of zit je op dit moment met je ouders? En waar zit je precies mee? Laat het me even weten. Daar ben ik heel erg benieuwd naar om te horen. Laat ook een blauw duimpje achter. Dat waardeer ik enorm. Subscribe ook op dit kanaal. Als je van de content die ik plaats geniet. En voor de rest kun je ook op het belletje klikken. En op die manier krijg je altijd even een update wanneer ik een nieuwe video heb geplaatst. Ik plaats 2 tot 3 video's per week. Om ervoor te zorgen dat jullie enorm veel waarde krijgen. Elke week waar jullie iets mee kunnen. Ik hoop dat het in ieder geval van waarde is voor jullie. En een nieuwe video zal waarschijnlijk volgende week komen. Dus ik zie je met enorm veel enthousiasme in de volgende video.